Ja. Nou heb ik begrepen dat dat apparaat hoor eigendom is van Enes de Hey werkt, woont. Ja, dat stond in ieder geval. Oké. Het is in ieder geval een Duitse helikopter. Het is hier te rustig om te denken van dat het een invasie is geweest. Ja, zo eens kunnen denken als heel langs rechts van het zal toch niet. Niet weer. We willen maar koeken of iemand daar is. Kijk, wat grappig. Kijk, wat leuk. Wie grootste dat erop zetten? Statiegeld. Och, hier is die in de fiets. Daar is al iets. Sterker nog, 2 fietsen. Dat is wel heel keer op televisie komen, hè, jong? En muziek. Hey, Rugedag, zoals ze verwacht, dat het in een ijzerconstructiebedrijf, metaalconstructiebedrijf Rugt. Lassen en sliepen. Jeetje. Ja. Leuk. Zo. Ah, goeiedag. Goedendag. Ziet je toevallig meneer Pieters? Nee, meneer Pieters is er niet. Tomme. Ik ben Bas van L1, programma Diego. Onderweg. Diego. Diego. Moeten we het in het Spaans doen, hè? Het gesprek? Nee, dat hoeft Oké. niet. Maar ik werk zie. Ik werk hier, ja. Oké, en die een baas is er niet. Nee, dit is in Bolder. Dit is een bolder. Ja. Voor een klus of iets. Ja. Hé, wat sticht toevallig het verhaal achter de helikopter? Nee, dat weet ik niet. Tomme. Je hebt hier gekocht. Hoe een eigenlijk, ja, voor het aanzicht, zeg maar. Ik vond dat leuk. Hetzelfde als door, ik weet niet precies wat het is, voor zo'n straaljagersteed. In bolder. Ja? Ja. Ja, dan moet je een beetje hetzelfde idee. Bij Piet Smets. Ja. Want Piet Smets hebben we ook al in dit programma gehad. Ja. Kent ze programma trouwens, Onderweg? Ja, nee. Van eigenlijk L1, niet. dat Nee. we rondrijden en spontaan met mensen gesprekken aangaan over de dingen die we tegenkomen. Nee, Nee? eigenlijk niet. Nee. Maar je hebt de vraag wel al vaker gekregen van wat de helikopter deed. Ja. Ja. Dus gewoon voor de leuk. Ja. En kennelijk heeft hij een baas, want wie heeft hij een baas? Eddie. Volgens mij heeft Eddie een goede verstandhouding met de neuvelbuurman, want de helikopter staat eigenlijk bij de buurman op de plaats. Dat klopt. Die huurt dat stuk toch. Dus die hebben een beetje een aanspraakje dat hij dat er neer kan zetten. Dat ze toch een beetje weten dat hij de helikopterveld zeg maar heel erg op. Ja. Dus dan weten ze dat hij dat bedrijf is. Kijk. Dus een beetje reclame. Hé, maar weet je of Eddie nog plannen heeft om nog meer Ik weet er niks van, wat er nog van dat allemaal van Aldi's plan eraan is. te gaan? Ik weet niet wat er nog allemaal van plan is. Oké. Dat zou ik hem zelf moeten vragen. Dus ik moest hier het fort bewaken. Vandaag wel, ja. Ja. Het is een aardig werkplaatsje. Ja. Dan maak je alles. Wat los en vast zit. Alles. Als het maar met metaal te maken heeft. Ja. Moet ik vroegen wie altijd ik ben? Ik ben 18. 18. 18. Is de muziek lastig voor dich? Ja, het geit. Oké. Want als ik 18 ben, Ja. heeft ik denk ik met een volle verstand de keuze gemaakt om in de metaal te gaan.
Nou, dat niet per se. Nee? Nee, want ik woon een stukje verderop. Ja? En mijn peerdoem Richard, die heeft een eigen bedrijf, Repack Service. En ja, die heeft me eigenlijk de kumpie vaker. En die zit, moest een B-bandje hebben. Dus ik, ja, en dan heeft hij me GD gestuurd. Oké, dus het is helemaal niet in opleiding of Nee, wat? nee, ik ben leren voor personal trainer, dus... dat is heel wat anders dan zij. Dit. Dus er staat hier een fitte gasfilmer. Ja. Ja. Maar ik vind dit niet leuk om te doen, een keer wel B-leren. Ook voor als ze laten al de best toes. Leuk. Makkelijk, ja. Sliepen, lassen. Ja, alles. Dus als ik wil leren lassen, dan moet ik hier, dan kan kan ik me daar dadelijk ook leren. Dan kan ik dat tegen ook leren, ja. Heb ik altijd al gewild namelijk. Ja, het is toch verrekkers handig als je kunt lassen, hè? Dat is zeker handig. Nee, Maurice knikt van ja, Knutsman, maar dat kent zelf ook niet. Het tweelinkerhang. Nee, het is geen tweelinkerhang. Hey, personal trainer. Ja, Dat vind ik dan wel iets van een nieuwe tijdsberoep eigenlijk, hè? klopt. Zeker. Dus ik wil niet in de zoveelste sportschool gaan werken. Dan heb ik mijn eigen bedrijf. Kijk, immers van 18 met plannen. Ja. En hoe ver zit ze er vanaf? Voordat ze die een eigen bedrijf is. Ik denk nog 3 jaar, 3,5 jaar, 4 jaar denk ik, zoiets. Dat heeft met geld te maken. Onder andere wel, ja. Ja? Ja. En wil nog meer mee? Met mijn opleiding die ik hier zag ronde. Oh, dus er is best een opleiding voor het volgen. Ja, ik zit nu op het CIOS. Ja. Daar ben ik aan het volgen. En daarna wil ik nog een HBO voor revalidatie. En ondertussen ga ik nog sportmassage doen. Dus ja, ik kies dan eigenlijk alles. Wat een energie, man. Ja. Best je altijd zo'n Ja. sportief type geweest? Ja. Van toen ze mij gekregen? Ja, vanaf de zwemles ben ik al begonnen met breakdance. Dat deed ik 6 keer in de week. Daar ben ik mee begonnen. Toen freerunnen, toen BMX gedaan. Dus ik ben altijd met sport bezig geweest. Wow. Vanaf de zwemles, wanneer heb je die zwemdiploma gehaald? Oh, hoe oud was ik toen? Diploma B, best 7, 8. Vanaf toen al, ja. Hé, maar freerunnen, Ja. doe ze dat nog? Nee, Nee, daar doe niet. ik alleen nog les in geven. Dan duist het. Maar dan duist het toch af en toe wel eens vuur, of niet? Ja, dat wel. Want we hebben ooit eens een keer immers in de programma gehad, ook die met freerunnen bezig was. Althans, dat was geloof ik de opa die erover vertelde. Maar dat is wat mensen duk in films zien ook, hè. Dat, vooral bij achtervolgingen. Weet je wel, dat ze van het ene gebouw naar de andere springt. En, Ja, met salto's en ik ja, dat ze nog net niet verticaal naar boven lopen. Ja. Maar dan moest ze mega fit voorzien. Ja, zeker wel. Maar dat ben ik ook wel. Ja. Wat doe ze op dit moment dan echt? Dat beter al. Ja? Ik zit heel veel in de sportschool. Ik zit gewoon nu 6 dagen in de week naar de sportschool. Dus, en verder hardlopen. Allemaal dat soort kleine dingen die het maken, zeg maar. Ja. Hey, en dan even terug naar die eigen bedrijf. Over 3,5, 4 jaar, opleiding afgerond. Dan heeft ze misschien heel wat geld verdiend om iets te beginnen. Van waaruit zou ze willen beginnen? Kent ze zoiets van toezoek doen of moest ze door een eigen... Nou, ja, moest een klein pandje verhuren. En dan moest ze door beginnen. En dan personal trainer, dat betekent echt dat je op maat... Ja, schema's maken, voedingsschema's, trainingsschema's. Ja. Ja, met degene mij gewoon samen te trainen. Dan wist ik ook de stok achter de deur. Ja, hè? dat is zeker waar. Want dan kan ze er niet meer onderuit. Nee. Dus stel dat er mensen zien die zoiets hebben van ik ben eigenlijk te lui om te gaan sporten. Want dat is druk, hè. Ja. Mensen komen neer van de bank af of weet ik veel wat. Gewoon met de auto naar het werk in plaats van met de fiets. Terwijl dat goed kennen of te voet misschien. Gij ziet die mensen dan ook echt op gezette tien stalken? Ja, zeker. Ja? Ja. Dan zit ze op de bank en dan krijg je een appje van, oh god, Jigo. Ja, daar is ze weer. ja. Dus een personal stalker was ze dan ook eigenlijk. Ja. Gaaf. Nou ja, liek me gaaf. Om die eigen dingen te kunnen doen. Ja, zeker. Hij is eigen tier. Ik kan ze een beetje inplannen. Ze laten dan kinderen en een vrouw. Dus ik kan ze precies allemaal
inplannen, hè? Ja, maar als de klant nodig juist op een moment wil hebben, terwijl Stig met die zoontje naar het voetballen wil of zo. Ja, dan moet mijn vrouw met het zoontje naar het voetballen. Ik kan er niks aan doen. Ja. Die vrouw is al? Nee, die vrouw die heb ik nog niet. Oké. Ook nemen ze in beeld? Nee, nog niet. Nog niet? Nog niet. Oké. Best kieskeurig. Nou, niet per se kieskeurig, maar ik weet wel wat ik wil. Ah, oké. Ja. En die is nog niet voorbij gekomen? Die is nog niet voorbij gekomen, nee. Goed man, goed man. Goh, dan is de aanleiding een helikopter. Waar we misschien nog wel een keer voor terug moeten komen. En dan komen we in contact met een gast van 18 die precies weet wat hij wil. Ja. Leuk om dich te hebben leren kennen. Ja, dat ook. En veel succes. Dankjewel. Ik denk niet dat ik het geld heb om hoe het is. Dat weet je allemaal niet. Dus